Hellingbossen hebben allemaal een bijzondere ondergrond. Hoe die er precies uitziet, dat hangt af van de ligging. We staan nu bij Valkenburg, net ten westen van Valkenburg. We staan nu ook aan de andere kant van het Geuldal, bij de Bergse Heide. Wat betekent dat aan de andere kant staan? Net bij IJs stonden we aan de noordkant van het Geuldal. Daar schijnt de zon eigenlijk de hele dag op die helling. En we staan nu aan de zuidkant, eigenlijk in de schaduwzijde, waardoor het ook wat vochtiger is. En dat zien we straks ook terug in de vegetatie. We staan nog redelijk bovenaan het hellingbos en dat kun je dan ook weer zien in de bomen die hier voorkomen. Eik, beuk zie je hier staan en dat hoort eigenlijk bij het bostype wat hier bovenaan de helling voorkomt. Als we straks weer verder naar beneden lopen, weer de helling af, dan zie je daar ook een verandering in komen. Dan komen weer andere boomsoorten. Doordat er andere grond ligt? Doordat er andere grond ligt, waardoor zij het daar beter doen dan hier. Nou, op de paden was makkelijker, hè? Absoluut. Ja, je ziet hier door de bergen en het bos niet meer. Klopt, inderdaad. We staan hier in een jonge opstand van met name berken, want dat is een pioniersoort. Dus die komt eigenlijk als eerste bij de ontwikkeling van bos. Komt die massaal voor. Andere soorten kunnen zich daar weer tussen ontwikkelen en die berken sterven dan ook langzaamaan af. Ja, ik zie het, hè? Ja. Zielig? Nee, het hoort gewoon het hoort zo bij de natuurlijke bosontwikkeling. Wil je op een gegeven moment een mooie leeftijdsopbouw en richting een oud bos gaan, dan hoort deze fase er ook bij. De eik, de beuk, de berk, die komen van nature hier voor. Maar er zijn ook bomen die worden hier eigenlijk nu nog gedoogd, hè? Uitheemse. Zo zou je het inderdaad kunnen noemen. We staan hier op een plek waar je de larix ziet staan. Die is ooit door de mens aangebracht in dit bos. Dus die komt hier niet van nature zelf spontaan voor. Hij hoort er niet, maar waarom mag hij blijven? Nou, hij mag blijven omdat hij het voordeel heeft dat hij ook vrij transparant is. Dus het licht valt ook heel goed door de naalden en de takken heen op de bodem, waardoor de voorjaarsflora toch tot bloei kan komen. En deze haagbeuk is een teken dat we naar beneden aan het gaan zijn, hè? Klopt. We zien hem nu verschijnen in het bos, her en der. En we kunnen hem ook herkennen omdat hij een beetje gedraaid is qua bast. En die komt nu steeds meer erin. Dus ook als we hier al naar beneden kijken, dan zie je hem er al doorheen staan. En dan heb je ook al een eerste blik op de voorjaarsflora waar we straks uitkomen. Okay. Straks keren we terug voor de voorjaarsflora. En over voorjaar gesproken, daar heeft Bloem en Chantal goede tips voor.